Dit jaar vanaf deze locatie weer opnieuw de fietsvierdaagse van 23 tot en met 27 juli. En we hopen dit jaar op weer heel veel deelnemers, want we hebben een fantastisch programma. In het kader van ons 35-jarig bestaan, ons 7e lustrum, zijn er een aantal verrassingen waar ik niet zoveel over kan vertellen, want dat is alleen voor de deelnemers die daarvoor komen. Maar het staat ook in het teken van herdenken dit jaar. Het is 75 jaar geleden dat we bevrijd zijn en we hebben onze routes daar ook een stukje op aangepast. Dinsdag vanaf 9 uur kunt u starten. We gaan dan richting Vredepeel. En daar gaan we over het terrein van de Generaal Best kazerne naar het museum. Dat mag niet iedereen, maar speciaal voor de fietsvierdaagse is er dit jaar een uitzondering gemaakt. Zijn er extra mensen aanwezig en kunt u naartoe. Legitimatie is wel verplicht, want de mensen moeten weten wie er op het terrein zijn. En vertrek vroeg, want we kunnen er alleen 's ochtends terecht. Verder is er in de week ook een heel iets bijzonders. In Overloon wordt er op dit moment gewerkt aan de fietsbrug bij het Oorlogsmuseum. En we hopen daar als een van de eerste overheen te mogen fietsen. We vinden het ook heel belangrijk dat u het gezellig hebt. Dus na afloop van iedere dag is er altijd wat te doen hier in de Witte Hoeve. Voor de kinderen hebben we dit jaar een nieuwe opzet. Niet alleen maar kinderspelen, maar bij de 35 kilometer route is er ook een quiz en er zijn er allerlei opdrachten die je uit kunt voeren. En voor degenen die dat het best gedaan hebben, zijn er leuke prijsjes na afloop. Bereid je goed voor. Neem water mee, een pet, een jas en zorg dat je fiets op orde is. Dus doe mee. Schrijf u in. Kan via de website fietsvierdaagse.venray.nl. Kan via Venray Bloeit. U kunt naar de markt toe op 15 en 22 juli. En natuurlijk kunt u ook altijd op de dag zelf inschrijven. Tijdens de zomermaanden organiseert Jansen Dansen en Sporten verschillende zomercafés. Tijdens deze avonden wordt de muziek verzorgd door een DJ die u met diverse dansstijlen een fijne avond aanbiedt. De entree voor deze dansavond bedraagt €3. Weet u dat er met regelmaat rondleidingen gegeven worden? Zo wordt er iedere zaterdag een stadswandeling georganiseerd door het centrum van Venray. De wandeling wordt geleid door iemand van het Roois Gidsengilde en start bij het VVV-kantoor. Voor €3 kunt u deelnemen, wel graag vooraf aanmelden via of bij de VVV, want vol is vol. Ook wordt er iedere dinsdag tot 1 oktober om 2 uur een rondleiding georganiseerd in en rondom de ruïne van kasteel Gijsteren. Voor €1 kunt u deelnemen en er wordt gestart vanaf de kasteelplaats. Dit jaar vindt de Kunstvladder plaats op zondag 14 juli van 11 tot 5 uur in Hartje Venray op het Schouwburg en Henseniusplein. Dat is een kunstmarkt waar kunstenaars allerlei vormen van kunst vertonen in hun marktkramen. Zij verkopen die kunst, zij demonstreren ook hoe ze die maken. En ze willen dan heel graag hun passie delen over hoe dat allemaal in zijn werk gaat. We hebben glaskunst, keramiek, we hebben schilderkunst natuurlijk. Maar ook hele andere, onbekendere vormen. Grafische kunst, papierkunst, mozaïek, textielvormen en van alles. Het is heel divers. De bezoekers kunnen allerlei vormen van kunst zien, maar er is ook andere entertainment die dag. We hebben hele leuke muziek. Hele vrolijke en verrassende muziek van Luc Lenders. We hebben een dansschool die komt demonstreren. Kinderen kunnen zich gratis laten sminken bij ons. En als mensen dan moe zijn van alle leuke entertainment en de kunst die ze hebben gezien, dan kunnen ze uitrusten op de terrassen rondom bij de horeca. Er zijn ook workshops voor degenen die dat leuk vinden. Dus er is voor iedereen wat, voor het hele gezin en voor de kunstliefhebber. Dus kom op 14 juli naar de kunstmarkt op het Hensenius en Schouwburgplein. Aan de kunstmarkt zullen ongeveer 80 kunstenaars deelnemen die in marktkramen hun kunst presenteren, demonstreren en verkopen.